Grazie, scusa, eh. Dai, ci sentiamo dopo. Ciao, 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 grazie. We mogen dus niet binnen filmen. Nee, je moet eerst een certificaat hebben van het bedrijf Frankie Morello om naar binnen te kunnen. Dat is wel jammer. Ze zijn altijd een beetje bang dat er gefilmd wordt, dat er gekopieerd wordt. Dit is wel heel erg typisch de Frankie-stijl. Een schoen met heel veel toeters en bellen, zeg maar, een beetje over de top. Je kan het hier ook wel zien. Heel veel riempjes. Ja, ik hoop dat volgend jaar hier natuurlijk mijn sneakers ook tussen staan. Dat moet eigenlijk haast wel, hè? Makkelijk het het voor Anaïs Copini de aanroende jaren net west. De Ljouwerter juweliersdochter verhuizen op haar 18e alleenig van Ljouwert naar Milaan. Ze studeren 3 jaar onder het prestigieuze modeinstituut Marangoni voor stylisten. Maar nu ontwerpt ze squon. Je hebt een soort van droomplaatje voor je. Dus ik was ook 18, dus ik wist niet precies waar ik naartoe ging. Maar het leek me allemaal geweldig en zo is het gekomen. Ik ben gewoon gegaan zonder eigenlijk te weten. Ik was ook nog nooit in Milaan geweest. Ik heb me ingeschreven op Marangoni. En dat is goed gegaan. Op een gegeven moment kreeg ik daar een brief van: je bent toegelaten. Zo is het begonnen. Queste qua sono come ci dobbiamo mettere? Okay. Eén ding, dit is niet voor, er moet niet met geluid uitgezonden worden. Misschien kan je kleine stukjes ervan knippen, want het is in principe een collectie die nog niet bestaat. Ik ben op dit moment werkzaam voor Frankie Morello. Dat is een kledingmerk, maar die doen ook schoenen. En ik ontwerp daar dus de sneakers en de vrouwenlijn voor en de kinderschoenen. Ik ontwerp ook voor Serafini, dat zijn ook sneakers. En we zijn nu net een nieuwe lijn begonnen, dat heet Yukon Jones. En dat zijn schoenen, de mannenschoenen en leren schoenen. Maar had je wat met schoenen dan? Nee, ik vind schoenen wel leuk, maar ik had niet verwacht dat ik als ontwerper zou eindigen voor schoenen. Maar dat is ook weer zo'n gevalletje van je rolt er zeg maar in. Het eerste wat ik doe is zoeken naar kleuren. Je zoekt contrast tussen materialen, je zoekt contrast tussen mat, glans, ook hoe het aanvoelt. Je kunt ook met dezelfde kleuren werken, alleen andere touch, zeg maar. Op elke schets maak je wel een stuk of 20, 25 kleurencombinaties. En daarna ga je pas weer weggooien. Ik denk dat je voor één collectie rond de 700 schoenen zit die je zeg maar maakt, of tenminste bedenkt. En dan hou je er 70 over. Dit is een schoen Yukon Jones. Nou, dit is een wereld apart vergeleken met dit. Dit is Serafini. Dus dit is heel wat anders. En als je dan Frankie Morello ernaast haalt, dat is dus, ja, overdreven, echt meer fashion, hartstikke over de top natuurlijk. Dit is natuurlijk ook geen sneakers, misschien is het een goed voorbeeld, maar om wel eventjes de extreme kanten te laten zien. Dit is heel wat anders dan dit. We moeten het wel allebei maken. She always has the clear view of the entire project. It's not just that she's doing a part of it. She always considers the entire process. That's a talent. It's pretty rare. You don't have to give it for granted when you consider, for example, the work with students. Someone has the talent to work on details. Someone else has the talent to work on the overall project. I think that Anaïs belongs to this second group. Maar het werk dat Anaïs in 3 jaar als styliste maken, woon ze een beurs van het bekende mode-imperium Armani. Om hiermee de masteropleiding in design te volgen. Sometimes some students, they know if I just want to be a designer. So they don't deal with reality, they don't deal with real life, but they just want to be
the best. But she has always been a very, very hard worker, and she never missed a work. Also, everything was perfect in her jobs for the school. So she had the time to work and she had the time also to study. Ik denk wel dat het heel belangrijk is dat ik die typisch Friese eigenschap heb van gewoon rustig blijven, nuchter naar de dingen kijken, niet te veel. Ja, met beide benen op de grond blijven staan. En, ik zocht ook niet dat hele glamourachtige wereldje op van Milaan. Ik deed gewoon wat ik doen moest, hard werken. En, ja, ik denk dat wat dat betreft me wel heeft geholpen. Omdat de opleiding in de stad Milaan rotte kroeduur binnen, moest Anaïs elke jong bijvertingen in een restaurant. Maar dat leverde onverwachts ook oorwerk op en wel als interieurontwerpster. Ik werkte vroeger hiernaast. Nou, toen werd er dus tijdens het werk vaak gepraat door mijn baas en door de mededirecteur van goh, we willen graag een Japans restaurant openen. En, ja, toen hoorde ik dat dus. Toen dacht ik van misschien kan ik zelf wat voor gaan doen. Dus ik heb een project thuis gemaakt. Dat heb ik meegenomen naar mijn werk in de zin van, ik dacht ik stel het voor, misschien lachen ze me uit, misschien vinden ze het leuk. Ik heb het laten zien en toen is het eigenlijk heel erg bevallen en toen zijn we een samenwerking begonnen. Op 2 uur afstand van Milaan stiet de fabriek weer Anaïs haar ontwerpen maken worden. Het is een van de laatste fabrieken die het nog in Italië bestiert, want ook de concurrentie in de internationale squannehandel is correct als in de mode moordend. De modewereld is gewoon een heel complex om daar binnen een goede positie te krijgen. Dus wat ik wil bereiken is om daar niet onderaan de ladder te blijven staan, maar naar boven te lopen. En niet naar het midden, maar echt een beetje naar de top. En dat is gewoon heel moeilijk, want er zijn zoveel mensen die in de mode willen werken. Dus ik wil gewoon daar succesvol in worden. Want het is ook een beetje een wereldje van, als je iemand kent en je kunt erin rollen via, dan is het heel makkelijk. Maar als je dat niet hebt, en ik heb daarom ook een beetje voor deze school gekozen, want ze zeiden van Marangoni, als je dus die school hebt gedaan, nou, dan heb je zomaar een baan bij een groot modehuis, want die hebben goede contacten enzovoort. Maar ik ben in een jaar afgestudeerd dat er ook heel veel crisis was. En ze hadden wel ingangetjes bij grote modehuizen, maar dan werd je gewoon niet betaald. Ik heb heel veel ex-collega's van school die wel bij Valentino, bij Armani, bij Dolce & Gabbana aan het werk zijn, maar die krijgen in principe er niks voor. De Italiaanse manier van werken met elkaar is toch wel wat harder. Ik denk dat je het wel ziet in het verkeer. Ze schelden zomaar iemand uit en dat bedoelen ze misschien dan niet zo, maar zo gebeurt het ook op het werk. Je moet niet versteld zijn dat je baas bijvoorbeeld je eventjes helemaal uitscheldt en dat het dan helemaal niet persoonlijk is. Maar zo, ja, die manier van praten is op een of andere manier gewoon met elkaar. En daardoor, ik weet niet of je er onzekerder door wordt, maar je wordt wel... kijk, als je altijd een baas hebt die zegt, oh, wat ben je geweldig, wat ben je goed bezig, dan voel je je misschien ook beter. En dat is hier dus niet zo. Ik vind het ook heel speciaal dat ik het kan laten zien, want mensen hebben niet in de gaten wat er achter zo'n hele schoen zit. Het is echt een vak, het is zo iets speciaals en ja, het verdwijnt. De collecties van dit jaar worden hier geproduceerd. Dus zeg maar, ze zijn bezig met een naproductie. Alle samples die wij net hebben ontworpen, die worden eerst in Azië gemaakt. Er worden zeg maar ontelbaar veel proefjes gemaakt. En pas als ze echt in productie gaan, dan komt het hier. Want dan wordt het ook echt perfect afgewerkt, perfect. Want hier spreken we echt over perfectie. In Azië hebben we er geen grip op. Je stuurt je tekening op en daar wordt iets van gemaakt. En, ja, hier zitten we dus zeg maar bovenop en kunnen we alles volgen. Als ik ooit iemand kan inspireren, dat lijkt me geweldig. Dat is toch prachtig als jij iets doet en dat iemand anders daar zeg maar enthousiast van wordt. Questo è quel modello, quello che hanno fatto proprio con la fronte piatta. Quello. Dat is wel een soort van droom. Ik wil niet rijk worden, maar ik wil wel heel graag inspireren. Komende winter en Takum Simmer lezen de schoen van Anaïs in de winkels. Dit is de kindercollectie die we net hebben opgestuurd vorige week. Dat is allemaal heel geheim.